Ja, de SZW-regeling hadden we het net over, die gaat over lonen. En daarnaast heeft het ministerie van Economische Zaken gezegd, we gaan ook ondernemers helpen die vaste lasten hebben. Want die lopen door en je hebt daar geen omzet tegenover staan waarmee je die vaste lasten kan betalen. En we willen voorkomen dat die ondernemingen om gaan vallen, omdat die vaste lasten, ja, die kun je niet wegtoveren. Als jij huur hebt of een hypotheek of een bedrijfsauto, ja, die is er gewoon. Nou, we hebben daar een regeling voor gehad, die liep van maart tot en met juni. En daar konden ondernemers of $2200 of $4400 krijgen als bijdrage. Die regeling is afgelopen, kun je ook geen aanvraag meer voor indienen. En Economische Zaken heeft een nieuwe regeling gepubliceerd afgelopen maandag. En die loopt van juni tot en met oktober, hetzelfde als de SZW-regeling. En dat is een heel andere regeling. Daar moeten mensen ook een nieuwe aanvraag voor indienen. Alle informatie daarover staat op onze website rijksdienstcn.com en dan kun je naar noodregeling of COVID-19 en daar staan die regelingen. Ook de aanvraagformulieren en wordt het ook uitgelegd. Deze regeling is een hele andere regeling. De bijdrage die werkgevers kunnen krijgen, die kan variëren van $500, dat is het minimumbedrag, tot $55.000. In Nederland zijn dat dezelfde bedragen dan in euro's, dus het maximumbedrag is €50.000. We hebben dezelfde regeling als in Nederland, met wat aanpassingen, omdat wij het hier moeten kunnen uitvoeren. Maar in de kern is het ook in het niveau van wat je krijgt dezelfde regeling als in Nederland. We zien dus dat bij die tweede regeling grote ondernemingen veel meer geholpen gaan worden dan in de eerste. Dus die $4400, ja, een hotel met 100 medewerkers kreeg dat, maar ook een onderneming met 2 man personeel bijvoorbeeld kon daar prima voor in aanmerking komen. Nu gaan we zien dat dat veel meer uiteen gaat lopen. We hebben ook al best veel aanvragen binnen en we zien dus nu ook dat hele grote ondernemingen, althans heel groot voor hier, dat die ook voor die $55.000 in aanmerking komen. De EZK, die is in Nederland. En hier, hoe doen ze dit? Nou, EZK is ook een ministerie dat verantwoordelijkheid heeft voor Caribisch Nederland. Alleen het ministerie heeft geen uitvoerend kantoor. Aanvankelijk was het idee om dan vanuit Nederland via de website ondernemers hier te gaan helpen. Maar daar is Economische Zaken van afgestapt, omdat al snel duidelijk werd dat als je geen dienstverlening hier op de eilanden hebt, dat het niet gaat werken. Dan moet je via een website, dan heb je DigiD nodig om in te loggen, dat hebben we al niet. Je hebt 6 uur tijdsverschil, dus als je een vraag hebt, dan moet je gaan bellen met Nederland. Dat kost $2 per minuut, mensen spreken geen papiament toe. Dus dat was om heel veel redenen niet verstandig. Wij hebben toen gezegd, nou, vanuit de SZW-unit willen we het wel doen. We doen toch al de noodregeling voor SZW. En wij kennen de mensen, wij zitten hier ook op de eilanden. En waar we het net ook over hadden, wij zien ook wat er gebeurt. Als we bij dingen twijfels hebben, gaan we langs, we gaan praten. Maar wij kunnen ook aan de ondernemers en ook aan werknemers, dus via de vakbonden, input vragen. Wij praten met iedereen op het eiland om te kijken van, joh, waar zijn jullie nou mee geholpen? Hoe wil je het geregeld hebben? Zodat ook de regelingen die hier gelden draagvlak hebben. En ja, voor ons is dat 5 minuten in de auto en we kunnen praten. Dus het heeft heel veel voordelen. We kunnen zien sommige zaken die het niet hebben gehaald. Kunnen ze ook in aanmerking komen voor deze regeling? Nou, het staat uitgelegd op de website, maar we moeten 2 situaties onderscheiden. We hebben ondernemingen die zitten niet in, een moeilijk woord, surseance van betaling, dus die hebben geen toestemming van de rechtbank om niet te betalen of zijn niet in faillissement, maar zijn gewoon dicht. En die willen wel open gaan. Die kunnen prima gebruik maken van zowel de SZW-regeling als de regeling van Economische Zaken. Failliete ondernemingen of ondernemingen die op het punt staan failliet te gaan, die zijn uitgesloten van de regeling, want dan zouden we het geld in een bodemloze put gooien, dus dat kan niet. Maar als je dicht bent als ondernemer en je bent van plan om weer open te gaan, is er niets aan de hand. Juist ook voor dit soort ondernemingen is die regeling bedoeld.